Over het algemeen gaat het. Maar voor te zeggen dat het schitterend is, dat is het niet, nee. Ça va wel, denk ik. Ja, dat is zo'n beetje een vraag waar je niet echt goed weet wat je op moet antwoorden. Hè? Ça va. Kan beter. Ik denk dat bij iedereen wel beter kan nu. Het valt wel mee. Ik kom nu uit een goede periode en ik denk dat ik nu terug een moeilijke periode inga. Wel, eigenlijk vandaag heb ik een goede dag. Het is niet elke dag natuurlijk zo, maar vandaag is het een heel goede dag geweest. Tegenwoordig gaat het al beter als in het begin van de eerste lockdown. Dus ça va wel eigenlijk. Leeg. Verwarrend. Niet heel positief, maar ja, eigenlijk niet heel positief eigenlijk. En dat is het wel. Ja, intens. Het is een beetje gek ook. Normaal, een jaar bestaat uit heel veel hoogtepunten, ook dieptepunten, maar je kunt zo van moment tot moment teruggaan. En dat heb ik nu totaal niet. Dus ik kijk zo terug over het voorbije jaar en dat is precies één waas. En ja, ik heb me bezig gehouden en het is wel druk geweest, maar het is heel raar. Ik kan zo moeilijk zeggen, wat heb ik nu allemaal juist gedaan voorbije jaar? Met een, ik zou eigenlijk zeggen, wat vreemd is, misschien een overwegend positief gevoel. Dus ja, best intens, met heel mooie momenten, maar ook natuurlijk de moeilijke momenten die iedereen wel heeft. Ik denk dat ik zo het hele spectrum van mijn emotionele huishouding gezien heb. Veel bang, hè, wat ook niet abnormaal is. Ik denk dat veel mensen echt bang zijn geweest, bang zijn. Dat vooral, denk ik. Niet echt boos geweest, heb ik de indruk. Ik ben ook blij geweest. Om allerlei kleine redenen. En verdrietig ben ik ook al wel geweest, ja. En soms allemaal tegelijk. Frustratie vooral? Ja, het maakt me niet ook bang, het maakt me ook zo, numb, zeggen ze zo wel in Engels. Ik weet niet, zo ambitieloos, zonder goesting, zo. Alsof dat je op stap gaat en het zint u niet. Dat is een heel akelig, raar gevoel. Mijn emoties de afgelopen maanden zijn heel vaak heel neutraal geweest. Ik heb het op sommige punten moeilijk gevonden om nog emotie te voelen, om dat zo te zeggen. Woede. Ik zou echt wel zeggen woede. Er zijn veel emoties vrijgekomen. Ik ben mezelf een paar keer tegengekomen. Ik heb mezelf heel eenzaam gevoeld. Ik heb mezelf heel omringd gevoeld met vrienden. In de zomer dan vooral. Ik heb mezelf heel droevig gevoeld. Ik heb mezelf heel blij gevoeld. Maakt me gewoon heel verdrietig. Om het in het kort te zeggen, het maakt me gewoon heel verdrietig. Maar dat is ook weer iets wat iedereen heeft en dat is ook weer iets waar we elkaar allemaal mee kunnen helpen. Luister naar elkaar. Het is oké om je slecht te voelen, dat mag. Dat is niet verboden. En het is ook niet dat mensen u daarvoor anders moeten bekijken. Zorg goed voor elkaar. Niks. Fuck off corona.